Welcome, this is the Energy Vibration Lezing voor de tweede week van april. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. In deze week, als je man is een visgrave of scorpionetje, hij is aan some deep nadenken. Ik ken een familielid, whoever this is and whoever this transpire. Of ik ken een onderzoeker dat zit een issue en een situatie onder te zoeken. Dus hou vast en realiseer wat speelt rond jullie. Het is de diefstal of heel veel geld van een lid, een familielid of iemand. Omdat ze realiseert dat heel veel geld was gestolen van deze persoon. Dus ik zie dat jullie jonge dame dat werk in a corporation. Jullie hebben samen met je boss of een oude steermaker of stenbocht heel veel geld gestolen. Ik zie een onderzoek teken over je boss, dat is een steermaker of stenbocht. En ik zie dat er is een emotional situatie en het heeft mee te maken met huis en geld. En ik ken dat whatever the deceptiveness is, it komt out over huis en geld. Sommigen van jullie gebruiken iemand onder zijn naam om een huis te gaan huren of kopen. Het komt best wel uit. Conflict, sommigen van jullie hebben conflict met a Leo. En whoever deze Leo is zoiets a Leo is your vijand. However this spell, a Leo is your vijand. A Leo work in a corporation institution is zeer false. And is your client, deze Leo is under investigation for some diefstal van geld. Dus wees voorzichtig wie je komt in aanraking met Weegschaal mensen. Ik zie dat die komt achter. Justice komt achter over some deceptive theft. Dat bij deze Leo, whoever deze Leo is, a theft. Deze Leo is false, is een valse meisje en is je vijand. Dus wees voorzichtig. Weekend, ik zie conflicts met je kinderen, conflicts met de kinderen. Je bent zoiets als Jezus, wanneer wordt het over nou? Ik heb genoeg van jullie. Dus whatever is de situatie, maar dames en heren, laatste nou. Je weet niet hoe lang dit is. Je moet leren met anderen om te gaan. Het is familielid. Je kan in je kamer gaan, gewoon iets gaan kijken of zo. Of even een hobby voor jezelf is de tijd om even terug om te vinden wat is je hobby. Dus niet zo onrustig met je familielid. Ik zie dat je wil de conversatie eind. Geen meer communicatie, dus laat me even met rust. Sommige van jullie, je kinderen is niet wel. Sommige van jullie hebben heel veel moeten en verder te gaan. Dus vanaf daar. Whatever the issue en de situatie is, ik zie dat sommige van jullie dame dat op de workfloor, die komt achter over een diefstal. Ik weet niet, als was gespleed bij jou of some false, iets false dat is gedaan. Dus whoever it is en how this is gespeeld. Ik zie dat ze realiseert dat jullie dame, working dame, hebben iets false gedaan. Dus misschien je werk is niet goed of however dat is. Sommige van jullie hebben een situatie met de huis en geld. En je ziet niet dadelijk wat hier speelt. Dus however deze issue en deze situatie is dat ik zie dat je hebt geen duidelijkheid over wat speelt met een huis en heel veel geld. Dus het is tijd om je ogen om te openen. Nou, ik zie de familielid en ik zie een onderzoek. Is zoiets als een rechter vraag om een onderzoek te doen over een familie. However that is, ik zie dat de rechter wil een onderzoek doen over een family out there. Nou, ik zie een situatie met de corporation institutie. Jullie dame, pas op voor een leier op de workfloor. Dit is een valse vrouw, een valse vriendin. However deze person is, whatever corporation institution, deze person is een leier of een vriendin. Pas hierop, omdat zij is een false. Ik zie dat de eind komt te iemand en devastation te iemand zaak, however dat is gespeeld. Ik zie de rechter komt op aan iemand zaak, however
dat speelt. En however this affect you, ik ken je ergens waar je werkt voor, maar het is eigenlijk jouw zaak. Dus ik zie a devastation en een eind komt op om je zaak, however that speelt. Dus ik zie in de weekend, jullie dames is best wel moe. Je kind is niet goed. Je hebt heel veel om te doen. Je bent een beetje melancholy. Maar het wordt over. Oké, ik zie issues met een baby. Ik zie mensen zitten te communiceren of conversation over een sick baby. Maar however this is, ik zie dat sommige van jullie vrouw is gewoon melancholy. Sommige van jullie vrouw, daar was een dood of daar komt een dood. Want je bent naar de begrafeniskroon geweest. Oké. Ik zie sommige van jullie gaat samen even praten over hoe een situatie met een kind moet worden opgelost. Oké, dus sommige mensen gaan dit doen, sommige mensen gaan dit doen. Oké, ik zie een transition met een kind. Als het kind was ziek en ik zie heel veel communicatie in deze weekend. Dus je beste dag is dinsdag, woensdag, donderdag en vrijdag. Oké. Dus we have family issue. Issues met corporation. De issue met de director. However, this speelt heel veel dat speelt. Dus realiseer dat how this is. Ja. En de laatste twee breekt. Breekt 1, breekt 2. Geloof in jezelf. Als je neemt breekt 1. Het is tijd voor jou om te geloven in jezelf. Soms als je niet in jezelf gelooft, niemand anders wil in jou geloof. Dus geloof gewoon in jezelf. En die andere energy dat komt op is Moeder Mary. En Moeder Mary komt om te zeggen dat jullie moet geloven in jezelf. Connect met de Divine Feminine in deze week. En de Divine Feminine wil jullie helpen uit whatever issue en situatie. Het gaat je best wel goed. Oké? Nou, tot ziens. Tot volgende week.